Yo, welkom bij een nieuwe video van de Bomba Shop. Welke nummer weet ik al niet meer, maar het is in ieder geval weer boven de 10 of boven de 12, ik weet niet meer. Maar we gaan pakketjes even openmaken, gaan we zien gaan jullie zien wat wij besteld hebben. Zo, het pakketje is open. We hebben hier om te beginnen plastic. Allemaal maar plastic voor op te vullen. Karton. Plastic. Oh my. Zo, ik hoop dat dat het was van plastic. We zullen eens beginnen. We hebben hier een buisje van een Bomba Shop van 2 inch. Mooie pijp. En dan. De Giant Spanish Cracker. We gaan die eens even openmaken. Ik wil zelf ook eens zien hoe ze eruit zien. Het is best een grote doos. Oh. Het kruid komt er al uit. Oh, kijk eens hoe mooi. Kijk eens hoe mooi. Mooi afgewerkt. Zoals eentje. Laten zien, dat zijn echt dikke vlinders, zijn ook echt zwaar en dik. Ja, een traas en het groen. En het groen of een traas. Het is Giant Spanish Cracker. En dan hebben we een doosje met erin, ik denk 2,5 inch, zo te zien. 2,5 inch carousel peony. Ja, het zijn allemaal verschillende effecten. Ik denk dat er 12 zijn of zo. Maar ik ga ze niet allemaal opnoemen. Ik heb er eigenlijk niet veel zin in. Maar het zijn gewoon 12 shells van 2,5 inch. Ah ja, dit zijn trouwens allemaal nieuwe producten van de Bomba Shop. Of ja, wanneer deze online komt, weet ik niet meer als die nieuw zijn. Maar toen wij besteld hebben, waren ze nieuw. Dan hebben we hier een 3 inch. Dragon Effect with Green Palm. Ja. Toch nog meer plastic. Kut, sorry. De cake. YouTube, watch the video. Ah, hier staat de naam. El Titano. Ja, dat gaat een dikke video worden. Volgens mij zit hier ook een aantal wat grammen. Eens even kijken. 330 gram. Ik weet niet of jullie het kunnen zien. 330 gram en een mooie knalcake. Een salutcake. El Titano. Ja, ja. Dan de Signalos 2.0. Ik ga die wel even open doen. Moet die nieuw zijn. Of nieuw waren. Zoals ik al zei. Eens zien hoe ze eruit zien. De verpakking is wel heel zwaar. Oh. Er zit zelfs een mooi sticker in. Dexterin. Pyrotechnics. Strong stuff. Ja, zullen we nog wel zien als ze strong zijn. De Signalos 2.0. Hebben we hier dus Scream Rocket 4. Ik ga ook eens even open doen. Oh, dat zien we ze eruit zien. Verder nog nooit gehad. En die mooie pijlen. Ja, het moet nog even een stok aan. Maar dat zijn wel goede kwaliteitspijlen. Dit zijn 10 stuks in een doosje. Oh, Scream. Dat is eerst een dikke fluit en achteraf een harde knal. Of ja, hard. Hebben we hier de 3 inch Super Wave 2 Purple. Hebben een pakje
je Cobra 6. Ja, ja. De Cobra 6. Oeh, mag dat niet meer gooien. Dan hebben we hier een pakje Krachtman. Dan weet ik veel wat dit is. Ik weet het niet. Ook niet besteld geweest. Dus volgens mij is een FP3-achtig. Maar ja. Goed. Ze mag alles goed. En dan een pakje Dumbum. Een mooi pakje Dumbum. Van Klaasek. 20 stuks. Dan hebben we een pakje Zeus. Die onder de stof hangt. Of onder het kruid, weet ik niet. De Zeus Special. Ken iedereen wel. Van die Blazo Helio, als ik me niet vergis. En dan. De Colpo 80 van die Blazo Helio. Een dikke 3-inch salut, weet ik veel. Bom. In ieder geval, het knalt lekker. Het zit 215 grammen van die Blazo Helio. Er wordt een dikke video van. Gaan we een productvideo van maken. En dan hebben we er nog wat stickertjes van de Bombashop. En wat stickertjes van FP3. Zo, dit is dus wat we besteld hebben. De Cobra Colpo 80. Twee dikke 3 inch shells. Stickertjes hebben, die hebben we gekregen. De Signalos 2.0. De Cobra 6 Super. Niet de limited edition, maar de gewone. Nog wat stickertjes. De Zeus Special. Een pakje Dumbum. Een pakje Krachtman. Een doos Giant Spanish Cracker. El Titano. Squeam Rocket. En dan nog 2,5 inch shells. Ik heb me juist vergist. Het was 2,5 in plaats van 2. En dan, om niet te vergeten, hadden we nog een mooie buis van de Bombashop. Zo, dat was weer de Bombashop unboxing nummer, weet ik veel welke. Ik zou zeggen, doe zeker een blauw duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. En dan zou ik zeggen, tot de volgende video.